gezeten. We gaan lekker aan. Hey. Kijk Robert! Hij groet ons kind. Kijk hier. Hé, wat zit er hier nog trouwens? Laat mij even afvallen, hè? Hij laat je. Haal hem eruit. Pauze, we zijn uit. Tuurlijk niet, wacht uit. Jullie hebben wel anderhalf uur. Kijk je een foto. Hij is de man, je weet wat hij kan. Knijp in zijn pink en lijkt een beetje van. Samen gewoon. Zijn echte naam is Peter, je weet het. Ik trek even aan zijn race Peter. Ik gok, jij neemt een slok. Kijk naar je sok. Hok, kippenok. Eigenlijk wil ik dat hij niet meer filmt, maar hij blijft maar doorgaan en doorgaan. Ja, ik wil nog een beetje veel doen. Trek aan de bel. Ja,